Dus eigenlijk... De helft wat er in Nederland steert is van ons. Ja. Dat gaan we maken, daar rennen hier. Ja. In het bekende Prins Dokkum logo, wat in alle producten zit, als garantie voor kwaliteit en dat ze het goede spul krijgen. Het neigen is dat meer dan 65% aandelen in de vangrailmarkt in Nederland van Prins van Dokkum bij de Wegendelt. Ja, dan jou dat echt wel een trots gevoel. Je gaat een bijdrage leveren aan de veiligheid. Ja. Iedereen heeft ons eigen plekje gaan zitten. Jongens, collega's, meneer Prins, we zijn op een emotioneel moment aangekomen. Het einde van een tijdperk, wil ik wel zeggen. Het is een tijdperk van wat heel veel heeft betekend voor de hele noordoostkant van Friesland. Er zijn honderden, misschien wel duizenden mensen werkzaam geweest bij Prins Dokkum. Die hebben daar hun brood kunnen verdienen. En we hebben de laatste 20 jaar moeten vechten voor het behoud van dat werk. Want iedereen die was trots op het werk wat hij heeft geleverd. Maar daar is helaas een einde aangekomen. Ik heb vorig jaar ben ik nog op de begrafenis geweest van de oude meneer Prins. En ik ben blij dat ik de gelegenheid heb gekregen om een... sorry hoor. Een beetje van dit vind Om een buiging te maken voor de man die dat allemaal heeft mogelijk gemaakt. We hebben hier de vlag. Er komen alle handtekeningen op van de jongens die hier aanwezig zijn. En we willen hem graag aan jou aanbieden als dank van alle personeel. Van al die mensen die ooit bij Prins Dokkum hebben gewerkt. Bedankt. Er komen stakingsacties bij Prins Dokkum. De leiding van het bedrijf wil de productie van vangrails overbrengen naar Polen en Duitsland. Het wie een heftig hier in Dokkum. Prins wie net het enigste bedrijf dat sluiten. Maar de situatie weer uniek en helle zelfs de Noorse krant. Prins zou technisch failliet wezen. Maar stakings- en acties strijden de maaiwerkers, haar partners en de bonden voor een goed sociaal plan. Maar allereerst voor het behoud van het werk. Dat is uiteindelijk net slagen. Maar onder inzet van de mensen had het net lijn. Willem komt thuis door die deur en die zei van ik ben ontslagen. Nou, dat is een donderslag bij helder hemel, dus dan denk ik van wat zei er nou? Nou ja, dan krijg je dus het verhaal, het gaat niet goed bij Prins en de productie gaat naar of Polen of Duitsland, dat wisten we toen nog niet. En toen zei ik tegen Willem, ik wil met Herman Oudijk, de directeur, praten. Nou, Willem zei, ben je staan ook weg, doe eens niet naar mijn baas toe. Nou, dat is natuurlijk ook niet normaal, dat doe je normaal gesproken niet. Maar ik was wel dus duivels, dus ik denk, ik moet toch wat doen. Ik kan hier niet bij de keukentafel zitten blijven en het maar over me heen komen laten. Nou, wij zijn dus de eerste keer weer we dus inderdaad op een gegeven moment naar Herman Oudijk geweest. En na afloop van dat gesprek, toen hij ons uitliet, hebben wij gezegd van Herman, want hij wilde nergens over praten. En toen hebben wij bij de poort gezegd van Herman, wij gaan wel de media opzoeken. En ik zei daarbij van, dat bedoel ik niet alleen de Dokkumer Krant. Toen hebben we gezegd, ja, nou moeten we aanzeiden, nou moeten we ook bezig zijn. Dus Aarde en ik samen bij dat hek staan van, ja, wat doen we nou? En toen ben we inderdaad de volgende avond ben we al die vrouwen gaan bellen.
Nou ja, die stonden allemaal achter ons. De vrouwen hebben een petitie voor het Noorse memmenbedrijf. Maar Terje Beu, de manager, blijft veilig op Schiphol. Herman Odijk, de directeur van Prins Dokkum, neemt de petitie aan. Hoe zit dat nou met Dokkum en Noorwegen? In 2010 komt Prins Dokkum in handen van het Noorse concern Saferoad. Een groot concern in wegbeveiliging dat vestigings had in 21 landen in Europa. Geachte meneer Beu, met verbijstering en verontwaardiging nemen wij kennis van de plannen van Saferoad om de productieafdeling van Prins Dokkum te verplaatsen naar een van de andere vestigingen in Europa. Maar Saferoad leert niet van hem jaren. Als reactie op alle vragen verklaart de Noorse CEO. My approach to this will be that all details about the process should and must be commented by the local management, and the right person you should call is our MD in Prins Dokkum, Herman Odijk. Na de eerste stakingsacties blijft het stil van de kant van de directie. En een uur later krijgen we Herman Odijk net meer voor de camera. Hij zou het eerst staan, maar wil dan toch net mooi werkje. Even een moment stil werden. Eet smakelijk. Eet smakelijk. Juster weer de laatste werkdag, Prins. Ja. Maar zo goed. Ja, dat viel krijgt dat was het jongen van een versje. En dat hij in die balletten met het laatste regeltje te jongen. Het is heel raar. Maar dat kan er nog steeds net een einde aan bereiken op dit moment. Van nou jongens, besef dat nooit die in. Huh? Ja, wat meer het meeste dwars zie je dat wie dat hij zo griezelig stil wie zo. Ja. Ja, Dat elke dag dan begint er wel met een heel gesprek over van alles en nog wat er op het werk wel net goed gaan is en wat er in nice is en weet ik volle wat. Maar de WNT dat hij het helemaal niks meer zei en dat vond ik zo eng. Ik vond het gewoon eng. Ja, Het kost echt zien dat het sabot inhoudt om net uit te bassen in of een trainerval of een uitbarsting van woede of wat ik. Je had hem sterk houden, maar het wie wel eng om te zien. Ja. Maar ik vond wel eng dat het tijdens het eten stilte wie. Ja. Dat gebeurt je nooit. Nee. In de bloeijaren van Prins lukt het bedrijf ook de aandacht. Maar dan vanwege de prestaties. Dat is de visite van Prins Bernhard. Prins Bernhard. Wanneer jij jou over de sluiting van de productie? Het was in die tijd dat mijn man correct overleden was. En toen begon het al een keer. Nou ja, maar goed dat het net meemaken had, want dat ging vast net zijn. Maar het wel zijn als het verkocht is, dan is het gebeurd. Oh ja? Dat had er doen wel zijn. Als het vreemde handen gaat, dan is het gebeurd. Nou ja, het blijkt ook wel. Ja, het hing het hier als een schoft. Nou. Dit is het plakje waar het alles begonnen is. In een square bij zijn heiden die in een boerderij. In Bavert. En wat maakte jouw man het allereerst? Nou, ik denk de kroon. Hier op dat Lietse werkbankje. Ja. Eenmanszaak, hè? En uitgroeit daar 400 oude man. Ja.
Prins Dokkum wie een innovatief bedrijf oprichten terug Pier Prins in 1940. Het maken eerst landbouwvoertuigen, letter kassen, autochillen en dus producten voor de veiligheid langs de dik. Door het afschieten van bedrijfstakken en reorganisaties kromp Prins uiteindelijk van goed 400 naar zo'n 30 werknemers. Ja, het is best moeilijk. Je fietst elke dag heen en je gaat aan het werk. Ja, dat is helemaal gebeurd. Dat is ontzettend jammer. Niet alleen voor mij, maar ook voor alle mensen die aan het werk gaan. Ja, ik kwam van Squalo en ik denk, wie 15 jaar een beetje heen gegaan en vrij wat direct werk weer en ja, dat weer volop werk, dus dat was geen probleem. Ik ben begonnen als leerling elektromonteur. En we staan je nou voor de poort, we maaien het terrein net op. Nee, ja, het is eigenlijk belachelijk. Je hebt 44 jaar in het werk geweest en dan op die manier aan de kant zetten worden, dat is schandalig. Ik vind het echt, het is net normaal. En ik snap net dat een directie dat doet, met die meesten. Dat begrijp ik echt niet. Nee. In de rin van de simmer werden de machines uit het fabriek in Dokkum oorbracht naar Stettin in Polen. Het Poolse dochterbedrijf van Zeefrood moet daar de productie overnemen. Gaande waar het hele proces best denk dat de conclusie kwam, jongens, we moeten produceren. En toen hebben ze maar besloten om onze machines, wat ze eerst als groot verklaard hier, dat we ook niks. We maken er nog steeds geweldige goede producten mee. We de machines hier bijhelpen. Alles wat je opbouwt, wordt elke afbrutsen onder die eigen. En dat, ja, dat is voor alle mensen die aan het werk zijn hier nog dat weer wel triest. Ja, dat weer echt zwier. De meesten die hier er echt moeite mee. Die konden het ook niet anders zien. Nee. Als Prins failliet gaan was, dan was het in ieder geval duidelijk geweest. Dan was het voor ons ook duidelijk geweest dat het niet meer bestaansrecht had. Maar Prins is niet failliet. Prins gaat gewoon in Polen deur. En dat is het wrange. 3 jaar geleden zijn er onderzoeken geweest vanuit het Zeefrood-concern zelf. En dan heeft men dus de Europese vestigingen in Noorwegen, in Zweden, in Polen en Nederland heeft men bekeken. En zelfs China is meegenomen. En daar kwam er steeds uit naar voren dat de productiekosten in Dokkum het laagste waren. Dus ondanks dat de lonen misschien wat hoger lagen, maar er werd dus gewoon per uur meer geproduceerd. Dus het is niet zo als je naar een lage lonenland gaat dat je productie daarmee ook goedkoper is. Jaap van der Veen maakt deel uit van het management. Hij had verleden jaar bezocht een troststart van Prins voor elkaar te krijgen. Er waren genoeg geïnteresseerde partijen, maar hij kreeg het net voor elkaar, want Zeefrood wordt de merk net kwijt. Van der Veen wordt door Herman Oudijk op non-actief stelt en zit thuis. Waarom moest u weg? Nou, ik denk dat ik te veel inside informatie heb. Dus op een gegeven moment, eind mei, kwam Herman Oudijk bij me samen met iemand van personeelszaken. En die vertelde mij dat hij mij op non-actief stelde. In verband met het feit dat ik kennelijk niet in het belang van de firma handelde. En dat last was minder, als ik het niet zou zijn. Na een maand van actie vieren is de ontslagvergoeding opschaald van 3 weken naar 6 maanden. Maar het gaat toch wel mis, door een betingst in de Lietse letters van het bod. De werknemers moeten afgaan van Elsverweer en de gang naar de rechter.
In de middagpauze hebben we allemaal nog gefotografeerd. En dan hebben we hier een sticker overheen plakt, monddood en rechteloos. Dus het is prima, je moet akkoord gaan met je ontslag en je moet verder je mond houden. Nou ja, dat konden we dus ook niet. En vandaar deze actie. Zo voelde dat voor die man helemaal. Kijk, een ontslagvergoeding is in feite om de pijn van ontslag te verzachten. Maar nu werd het een drukmiddel, een chantagemiddel om je mond te houden en al je rechten op te geven. Als je dat als werknemers allemaal gaat doen, dan ben je nergens meer. Je verspeelt helemaal je positie. Je kunt niet meer voor je belangen opkomen. Nou, en eigenlijk allemaal naar zeiden van ja, maar dat gaan wij niet doen. Dat gaan wij niet doen. Een bijzonder moment aan het eind van de zomer. Op 12 september tjint de zaak Prins Dokkum in de ondernemingskamer van de rechtbank in Amsterdam op initiatief van de bonden. Inzet, wanbeleid en de gang van zaken rond de sluiting. Iedereen gaat mee. Wat is de verwachting, meisken? Optimistisch. De eerste prijs. Positief. Maar de gerechtigheid is dan maar dat goed komen. Toch? Is dit het laatste zuivere wanhoopsoffensief? Of? Dit is een offensief om te zorgen dat wij in ieder geval voor de mensen een goed resultaat gaan bereiken. Maar voor de laatste kans. Dit is de laatste kans. En die pakt verrassend uit. De rechtbank stelt een onderzoek in naar de gang van zaken. Een enquêteprocedure. Er is hoop, want dit gebeurt maar zelden. Het budget ek werk aan de winkel. Want nu moeten de bewijzen op tafel komen. We willen je nog even bijpraten over Flynn Wieke. Toen we in gesprek gewoon als PVT met de heer Breuker, advocaat die het onderzoek namens de ondernemerskamer verricht. Herman de Hoop is voorzitter van de PVT, de Lietse ondernemingsraad. Deze personeelsraad stelt dat Prins juist toch zeefrood in de problemen kwam is. Als een bedrijf verlies draait, wat valt er dan te verwijten? Ja, nou ja, dat is dus het punt waar het dus eigenlijk een beetje om draait. In feite zeggen we van ja, wie hij helemaal geen verlies draait. Dus als de lening die we rente op betalen moeten, en die rente als die net hoeft te betalen, dan gaan we op zich al, dan draaien we op zich al goed. Daarbij komen nog wat andere grapjes die uithalen hier. Dus met name de opwaardering van uw machines. En ik ben na de overname een beetje opwaardeerd met 2 miljoen. En dat betekent dat je oorschroeven moet op die machines. Dus elke keer krijg je een paste oorschroeving op de verlies- en winstrekening te staan. Nou, die trek wel inhakte. Dus dat zijn al die dingen die mij... management fee betalen we ook nog. Ik nog een management fee. En die management fee dat wie baseert op de omzet. Hoe meer omzet je haalt, hoe meer management fee je betalen moest. Dus kunstmatig werden dat winststiever eigenlijk voortpoetst. Nou, oké. Doei. Fijne dag. Jij ook. Dag. Dit reikt ook veel verder dan de zaak van Prins. Want het geeft een heel overzichtelijk voorbeeld van wat er op het ogenblik gebeurt. Grote bedrijven die komen Nederland binnen, kopen een bedrijf op. En dan moet je 3 jaar later eens even komen kijken wat er dan gebeurt. De kennis wordt meegenomen, de certificaten worden meegenomen en de mensen worden op straat gegooid. En de politiek lijkt er heel weinig aan te doen. Maar waar het uiteindelijk voor het season? Achter Zeefrood staat Noord Capital, een investeringsbank. Zij krijgen de onderdelen van Zeefrood in 2008 en krijgen daarmee dus ook Seasonskip. Zeefrood en die grote investeringsmaatschappij daarboven, die is bezig geld te maken. En dan is geld geen middel meer, maar een doel geworden. En daar worden mensen aan opgeofferd. Ondertussen rint de enquête van de ondernemingskamer. Hij werd uitgevoerd door een onafhankelijke onderzoeker, in dit geval een advocaat. Hij wil net over de feiten praten, maar wel over de mogelijke effecten van zijn werk. Als je het hebt over wat kan een ondernemingskamer, welke beslissingen kan die nemen, gesteld dat er wanbeleid geconstateerd zou worden door het Hof. Die kan besluiten die de bestuurder of een aandeelhouders hebben genomen terugdraaien. Dus dat zijn ook vrij ingrijpende
voorzieningen die getroffen kunnen worden. Er kunnen ook bestuurders ontslagen worden door de ondernemerskamer. Er kunnen ook bestuurders geschorst worden of tijdelijk bestuurders worden aangesteld naast de bestaande bestuurder. Aandelen overdragen kan zelfs. Maar Safir is het nog net. December stiert in het teken van het afscheid. Beste, vanaf vandaag oud-medewerkers van Prins Dokkum en beste strijders voor Prins Dokkum. Wij als kinderen en familie van Pier Prins vinden het een fantastisch gebaar van jullie om op deze wijze ons bij het moeilijke moment te betrekken, waar jullie het einde van Prins Dokkum gedenken. Deze uitnodiging zegt een hele hoop over jullie zelf. Hoe jullie altijd met het bedrijf verbonden waren en wat voor gevoel jullie daarbij hadden. Jullie waren als één familie van en met het bedrijf Prins Dokkum. Het afgelopen jaar is het maar weer eens heel duidelijk gebleken in de wijze waarop jullie gestreden en gevochten hebben. Niet alleen voor eigen belang, maar ook voor het voortbestaan van Prins Dokkum. De manier waarop dat gebeurde was eerlijk. Het was oprecht, niet gemeen. En de boel is niet kort en klein geslagen. Maar het was erg duidelijk waar het om ging. En er zijn mensen aan het denken gezet om dit allemaal wel kon zoals het is gegaan. Maar er is één Fries gezegde. Met onwillige honden is het min hazen te vangen. En dat is volgens mij hier precies van toepassing. Verder ga ik niet op de zaak in, maar ik wil jullie bedanken voor wat jullie allemaal hebben geprobeerd om Prins voor Dokkum te behouden. En daarom heb ik wat meegebracht. Gistermorgen was Pier Prins de enige vakenzegger van de oprichter van Prins Dokkum met precies dezelfde naam bij mij thuis. Hij moest de schade aan bomen van het afgelopen zware stormen opruimen. En opeens zag ik een stuk hout waarin ik in een flits de geschiedenis van Prins Dokkum zag. De stam verbeeldt het bedrijf Prins. De afgezaagde zijtakken zijn de afdelingen die in de loop der tijden zijn opgeheven. Onze vader is met het maken van houten werktuigen begonnen. En ik zie het bedrijf hier in één stuk hout uit een omgewaaide boom. Wel toevallig allemaal. Omgevallen bedrijf, een omgewaaide boom. Beiden een gevolg van onstuimige tijden. Ik heb eerder gezegd dat ik jullie wilde bedanken. En dat wil ik nu doen. Door jullie een pluim te geven voor de loyaliteit ten aanzien van Prins Dokkum. Dan is het 6 februari. Op en nij, Hotel van de Meer, voor oorlis maar de bonden. Want, zijn alle verwachtings in, leidt er dochs weer een aanbod op tafel van de kant van Prins. Het zal misschien net de laatste keer worden dat iedereen naar de Boppenseel komt, maar dat zal later blijken wel de dreigste. Het wordt natuurlijk een moeilijke vergadering, want er leidt een aanbod en het is een kwestie van wol of net. En daar moet weer doorgaan. En dan wordt taalluchting op jullie alle vragen worden beantwoorden en op het eind moet er gestemd worden. Ja of nee. Dus krijgt dus een huwelijk, ja of nee. En tot Bart efter slettend waren. In het skoft hifje we de stemming. Nou, wij zitten nu in een heel raar dilemma. Het is hier zo delen. Of we moeten zien in je wachtje, zolang is het erop procederen. Of we moeten nemen wat er nou leidt. Het is hier van beiden. Nou, ja, en wat er gebeurt, de ben gewoon die zeggen, nou, wij willen gewoon zien in je wachtje, wij hadden het verhoor. Maar er ben ik genoeg, zeiden deze jongens die eerst kennen. Die houden jou het geld maar. Dan kunnen we verder. Want wij kennen wel broeken in de wezen langzamerhand. En dat vind ik heel terecht. Het gaat lang in orde worden bij huis dingen. Dan kun je zelf op schouders laten. Ja. Ik houd in de bek gewoon in te zeggen, nou nee, het is alles of niks. Maar zo langzamerhand is het van mij wel goed.
Dus is straks stemmen. Je begint erin. Handen van Sleert zit hij daar. Ja, dat is de Bijbel. Het wordt een lange zitting. Nou, goed 2 uren binnen ze eruit. De kogel is door het kerken? Ja, de kogel is door het kerken. Weer een grootste gedeelte weer voor, dus het voorstel is onnam. Viertje, dat gaat verdienen. Maar zolang er de gunst van de basis is om je geld mee te gaan, en zolang dat net in de wet vastgesteld wordt, blijft de arbeider de lul. Dan ben je altijd afhankelijk van de baas. Daar komt het op neer. Maar het grootste gedeelte wat je stiert, dat is er maar eens. En het grootste gedeelte wat er nou nog boven zit, dat is er net niet eens. Het is zoals het is. Ja, ik ben er nog even terug in, maar ja, je moet op een gegeven moment mij, ja, wat de vergadering zei, dan moet je bij lezen. Dat is een democratisch besluit, dus daar gaat het nou mee op. Ja, het is net oors. Er zijn zo'n mensen geweest die hadden het gestemd. En er zijn 20 die gaan voorstemd. Ik heb die afweging om maken waar ik bij deze vergadering kwam. Want in feite, ik had er vanaf het begin zijn instaan, het gaat me net om mijn centen. Het gaat me om het recht en om het principe van recht en gerechtigheid en genoegdoening. En ja, dat is botteloosstellend dat nooit blijkt dat het recht zijn loop net meer krijgt. Wij leven in een democratisch land en er is democratische beslissingnaam en daar moeten we dus bij lezen. Zij is minder vol op dit moment. Maar het nog wel een plakje aan. Ik hier heel graag de uitspraak van de ondernemingskamer weten willen. En dat gaat nou natuurlijk net terug. Dat stopt al in en dat vind ik spietig. Ik ga voorstemmen, ja. Ja. Al dat werk dat Jodien hebben al een maand om alle ongeruchtheid boven water te krijgen. Hoe viel dat dan? Maar gelijk ha en gelijk krijgen is heel wat oors. Maar op een gegeven moment denk ik, kijk jongens, wat ik mijn verder mee leven. Ik ben heel erg teleurgesteld. We hebben ervoor geknokt om bij de ondernemingskamer te komen. En nu gaan we zelf weg. En ik begrijp dat mensen ervoor kiezen. We zijn voor een dilemma gezet. Wat eigenlijk zo'n onmenselijk dilemma is. Want ik weet, als ik tegenstem, als ik zou mogen stemmen, hè, dan een ander die het heel hard nodig heeft, of nog harder nodig heeft, ja, die ontneem je dan ook iets. En voor dat dilemma zijn we met z'n allen gezet. En dat het zo gaat in Nederland, dat vind ik nog steeds heel bizar. En ja, dan hangt het van de mensen zelf af van hoe vier je goed die strijd. Hoe vier je goed die strijd nou? Maar uiteindelijk, het geld blijkt altijd niet te winnen. En vooral als je de mensen maar goed genoeg aanknippen, dan komen ze vanzelf. Dat is meer.